Welcome. Ram, oké, is een week van business venture, dus heel veel van jullie zakenman. In deze week heel veel informatie komt op over jullie zakenman en vrouw. Ik zie jullie vrouw hebben moeilijkheid, financieel moeilijkheden. Vrienden draaien ze rug aan jullie ram mensen. The week begins from 8 tot en met 15, 14. Het is de tweede week van maart. Some sort of situatie waar jullie rammensen willen vooruit gaan in het leven. Maar het gaat je niet lukken. And waarom is that some sort of a problem that you have creëerd voor anderen staan nou in je weg. Staan op je weg. Dus daar is geen vooruit movement, omdat mensen is nou van op de hoogte wat sommige van jullie hebben gedaan. Een nieuw start, sommige van jullie willen een nieuw start, maar ik zie dat de zware komt binnen. Sommige van jullie nieuwe dames willen some sort of a new start, maar some sort of informatie komt uit over jullie dames en ik zie some sort of a negative influence over heel veel geld. Zoals jullie jonge dames hebben some sort of a probleem gecreëerd, some sort of a situatie met auto. Je gebruikt iemand anders naam voor auto. Je neemt een auto onder iemands onder naam. Mensen is nou van op de hoogte. Wat is daar gespeeld en wat is gebeurd. Heel veel van jullie rammensen haat een stiermaak of steenbok vrouw. Deze vrouw is een vriend of kennis. En het is een family. Het is niet je moeder, het is een familielid. Misschien sommige van jullie is je moeder. En je heeft negative forces tegen deze stiermaak of steenbok family gebruik om some sort of a situatie te controleren. Maar het touwe moment komt op. Niet voor de vrouw, omdat de vrouw is beschermd. Het touwe moment komt op dat iemand gaat de negative forces dat je heeft deze familie geplaatst in naar beneden. Want het is een oneerlijke situatie waar er is some sort of a issue met u en misschien je zus of je moeder of een oude dame. Dit is een stiermaak of steenbok. Is een steenbok. En jullie was degene dat use negative forces om deze steenbokken leven kapot te maken. En de mensen is nou van op de hoogte en die maken het touwe momenten tegen jullie rammensen voor de negativity dat je heeft bij deze vrouw en haar familie gedaan. Het touwe moment komt op en de touwe is te beschermd de steenbokvrouw van jullie rammensen. Omdat jullie rammensen hebben gecreëerd some sort of horrible problemen voor deze vrouw. Jullie samen met een steenbok advocaat en een maakadvocaat en een steenbok advocaat. Het touwe moment komt ook voor deze mensen, omdat mensen recognize hoe ze hebben samen gelogen en tegen elkaar spelen. Een advocaat wil some sort of a balance even gaan brengen. Omdat de advocaat komt achter dat jullie ram was niet eerlijk. Die gaat een beslissing maken om te vertellen dat jullie ram was degene. Dat hebben ze aangenomen en betaald haar om informatie over een steenbokvrouw te krijgen. En je hebt gelogen tegen de steenbokvrouw. Ik zie dat deze advocaat wil de steenbokvrouw beschermen. Omdat de advocaat recognized dat jullie Leo's hebben gelogen. Heel veel zorgen voor jullie Leo's with a bank financial institution. Jullie rammensen is nou gepakt. Mensen en vrienden vertel. Mensen en vrienden is van op de hoogte wat jullie ram heeft gedaan. Vrienden is nou van op de hoogte en kan weten wat jullie ram heeft gedaan. En hoe jullie hebben geld genomen van vrienden en een bank
een institutie recognize dat jullie have iemand onders naam gebruiken om some sort of een rekening op te zetten. En de deceptiveness en speling dat is gebeurd. Het oude moment direct komt op on a young steermaker stembok person. En ik zie dat zij gaat negative forces proberen te creëren. Teken een stembok vrouw en haar familie, maar het gaat niet lukken. Mensen is nou van op de hoogte dat jullie jonge dame have some soort van geld van een corporation institute genomen. Samen met jullie vrienden aan de valste benodigdheid. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat jullie wil... jullie haat Stenbosch en haar familie. En jullie hebben negative forces gebruikt om een Stenbosch en haar familie teken te werken. Zodat some sort of a situatie niet goed afgelopen. Maar een bank financial institution have recognized wat jullie rammensen hebben gedaan. En hoe jullie rammensen hebben heel veel geld op namens deze persoon genomen. And it is now out. Okay, a bank financial institution recognize that jullie ramvrouw have a Stenbosch family en haar family naam en haar kinderen naam verbruikt om even bij financial stability te komen. It is now over omdat ik zie dat directe stap in. En de bank financial institution is nou achtergekomen dat jij bent niet de Stenbosch. Je hebt de Stenbosch family informatie verbruikt. Zorgen voor heel veel voor jullie op de workfloor. Zorgen voor je zaken, omdat mensen is nou van op de hoogte dat je hebt gezegd dat je hebt some sort of a contract en een steermaker Stenbosch werkt met jou. Het is niet waar, mensen is nou van op de hoogte dat je even niet de waarheid gesproken. Dus ik zie een genezing komt in voor een steermaker Stenbosch person. Mensen is nou van op de hoogte wat jullie rammensen hebben tegen deze steermaker Stenbosch vrouw en haar kind gedaan. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat sommige van jullie hoop voor een nieuwe start, maar ik zie de nieuwe start niet binnenkomen vanwege dat mensen is achtergekomen. Some sort of a false eind dat jullie hebben gecreëerd. En de zorg is hier omdat mensen recognize dat jullie have created heel veel problemen voor een Stenbosch vrouw en haar kind en haar familie. Moeilijkheid is hier voor jullie ramvrouw. Moeilijkheid omdat je hebt some sort of a financial situatie met je kinderen. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a oneerlijk spelletje. Dat is creëerd. Some sort of a oneerlijk situatie. Dat was creëerd is nou beetje boven water gekomen. Moeilijkheid voor een boodschattenvrouw. Een boodschattenvrouw. Mensen hebben gepakt deze boodschattenvrouw en jullie ram. Omdat jullie ram en boodschattenvrouw hebben gebruikt. Een steermaker Stenbosch vrouw informatie en haar kind informatie. Om even rijkdom en een zaak even op te zetten. En het is all now out. Je kan niet meer liggen. De waarheid is daar. Dames en heren, voor de rest van jullie, dat is eigenlijk een oprecht. Ik zie een positieve week voor jullie. Als je bent op zoek naar een nieuwe baan, ja, het gaat best wel lukken. Voor de rest wil ik zeggen namaste, tot de volgende keer. Welcome, Leo's. It is a week. Welcome, welcome, welcome. It is a week, Leo's. Alright, this is de tweede week. Beoordeling kom op je vijand. Het is een week van beoordeling kom op je vijand. Some sort of a beoordeling. Verdriet is here. Some sort of a secret geheim is nou boven water gekomen. Heel veel geheim is nou out. Mensen is van op de hoogte wat is gebeurd en wat is gespeeld. Heel veel geheim is out. Mensen nou zien dat een wezenlijk persoon is niet eerlijk.
Ja, mensen hebben gezien dat een weeskal person is niet eerlijk. Een weeskal person is je grootste vijand en je bent niet van op de hoogte. Mensen nou, a corporation institution have nou op te komen, some sort of an oneerlijk spelletje. Nou, dames en heren, there is a young Leo that have some sort of a documentation from a Taurus, Virgo, or Capricorn woman. This woman is 50 years and older. This young Leo have been using this lady information and data for a very long time. The young Leo got the information and data from a Taurus, Virgo, or a Capricorn woman in another country. This is someone who steals data and documentation together with a Pisces man in another country. And these people sell data and information. They work with a Pisces, a Cancer, and this person change data and information and pretend to be these people, call up and get these people information. These people are, one is a Capricorn, one is a Taurus. So I see they're under investigation because they use the data of a Capricorn woman 50 years and older. They used the data of a Capricorn woman 50 years and older and gave to a Leo in order for a Leo to get some sort of a stability and stay in another country, in the Verenigde Staten, wherever. This latest data was for Kok, okay? And the person die verkocht and hoe het al begon, it have mee te maken met een ramman, a criminal ramman, and a boodschattervrouw that work as an ambtenaar ergens. Dat is de vrouw dat zit, deze stiermaker Stenbok en haar zoon, dat is de Scorpion teken te werken en gebruiken deze stiermaker Stenbok woman en haar Scorpion zo'n informatie aan haar Leo te geven om de Leo te pretend. So it says, zij is degene. Nou, het is al gebeurd wanneer deze vrouw, oké, ik draai haar op. Deze vrouw worked by a corporation institution. Ze is weggegaan. And there was some sort of a verschil van mening. Deze vrouw beslist om weg te lopen. Now, dat was een advocaat dat had verloren de zaak en beslist dat ze gaat achter deze vrouw gaan. Now, ze had later iemand in de vrouwhuis ingebroken en de data en informatie geaccess van de vrouw. Niemand had geweten dat de vrouw is in één land geboren, maar de vrouw ouders is van een ander land en de vrouw is geboren in één land, maar opgegroeid in een ander land, omdat ze ouders is van dat ander land. Nou, deze vrouw is weggelopen, haar leven opnieuw gaan starten en deze advocaat of het is een advocaat of een ambtenaar recognize en realiseer dat deze vrouw is zeer slim. En deze vrouw was van op de hoogte, omdat deze vrouw heeft data en informatie laten zien dat haar computer was ingebroken. Waarom haar computer was ingebroken? Deze Stenbok vrouw even, de Stenbok vrouw heeft een conversation record. En haar ex-boss, dat is een kreef, wil de informatie bijkomen en heeft spyware op haar computer gezet. Deze vrouw heeft alles verteld over wat is gebeurd en hoe ze is in haar huis geweest. En ze heeft alles opgeschreven, data, documentatie. Die heeft mensen van, die mannen die werken als chercheur echt naar huis gestuurd. Haar pols zit te nemen en dat soort van ding. Nou, dit gebeurtenis gebeurt in 2012. Nou, deze Stenbok vrouw heeft alles achtergelaten. Ze is vooruit in haar leven. En dan besloot ze naar haar land te gaan. Omdat ze is van
uit de Verenigde Staten ging ik terug om some sort of onderzoek te doen. Vanwege dat deze Steenbok-vrouw was van op de hoogte de inbraak van haar huis. En haar ouders informatie dat was in de huis. Nou, de advocaat of whoever, de ambtenaar, heeft de vrouw data veranderd. En hoe ze doet het? Ze heeft een advocaat, een steermaker of Steenbok-advocaat in de Verenigde Staten. Neem communicatie op met de Steenbok-vrouw. Omdat de Steenbok-vrouw is een zakenvrouw, ze heeft haar zaken. En ze was in de Verenigde Staten voor een tijdje iets op te zoeken. En de mensen hebben haar informatie gegeven aan een ram, LEEUW of een boogschutter. Nou, hoe komt de ramman in? De ramman heeft in de vrouwhuis ingebroken, omdat de vrouw zegt, ik wil geen zaken met je doen, omdat de Steenbok-vrouw weet dat de man is een leugenaar en een criminal. En ze zegt, ja, ik wil geen zaken met je doen. Dus de man is samen, die allemaal teken die vrouw op vanwege de vrouw zegt, nee, ik wil geen zaken met je doen. Ik bedoel, dames en heren, we wonen in een maatschappij. Als je zegt nee, is nee. Snap je? En deze Steenbok-vrouw, ze staan stevig in de schoenen, want deze vrouw is iemand, ze is recht door de bocht. Ze willen geen dingen gaan doen. Ze is recht door de bocht. En wat die mensen hebben gedaan, is de vrouw informatie in de Verenigde Staten opgevraagd om de valse benodigdheid. En geef het aan een LEEUW. En in Nederlands te komen en in de Verenigde Staten te gaan leven onder de vrouwnaam, zodat niemand zal weten dat de Steenbok-vrouw is een vrouw. En gaat even zeggen dat je hebt een Scorpion kid. Nou, de Steenbok-vrouw heeft één kind. De kind woont in de Verenigde Staten. Okay, en dat is de Scorpion kind. So, de boodschappervrouw en deze ramman hebben die Steenbok-vrouw informatie, omdat de ramman is in de Steenbok-huis ingebroken, omdat hij wil zaken met haar doen. Ze zegt nee. Omdat de vrouw was van op de hoogte, this man is a criminal. Ik wil niet, ik hoef geen zaken met deze man om te doen. En de Steenbok-man staan af van mensen die ze weten dat, nou, die hebben de vrouw gepest. De vrouw is in de Verenigde Staten, die stuurt deze advocaat om haar informatie te accessen. Oké. Dan die stuurt deze Pisces criminal man. Wat is die vriend van jullie LEEUW's? Omdat dit is just, deze man, je bent de sidepiece chick voor deze man. Je hebt geen legal document om te blijven in de Verenigde Staten. En deze man heeft de Steenbok-vrouw informatie gegeven aan de LEEUW. En de LEEUW komt en zit op en doet zoiets als is haar informatie. En is daar zo, nee. De LEEUW is een criminal. De LEEUW heeft geen, is een illegal alien en is een criminal. De LEEUW, samen met deze, de LEEUW en deze Libran, is geconnect met deze Scorpion. Oké? Now, de LEEUW is de zus van, or family member van, deze Libran is in de vrouw leven van haar zoon is geweest. Oké? Dus dit is de Steenbok-vrouw en dit is de Scorpion kind. Oké? Nou, een weeskal is gaan connecten met de Scorpion. En hoe krijg de informatie? Is dat de ramman, dat was in de huis van de Steenbok-vrouw ingebroken, hebben de informatie van haar zoon aan een weegschaal gegeven. Oké? De weegschaal in de Verenigde Staten gaat op zoek naar de vrouw zoon. Nou, de vrouw is in de Verenigde Staten realiseert dat haar zoon is in some sort of a verkeerde groepen. En ze vraagt, wie zijn deze mensen? Ik heb nooit deze mensen gekend. En ze recognize dat deze jonge dame is door een rammelie of een boodschapperman vanuit Nederland, een zakenman, dat is een crook en een criminal, is gaan sturen deze weeskal person
En nou deze Scorpionnetje. De Scorpionnetje is de kind van deze Steenbokvrouw. Oké. Nou wat ze doet. Ze haat de vrouw en haar kind. Omdat hun heeft stabiel. Hun zijn geen vloek erin. Hun heeft stabiel. Hun family heeft stabiel. Alle dat financieel stabiel. En wat ze doet is dat ze geeft haar de Leo de data en de informatie. Nou de Leo is met een zakenman. En ook met een visman. Deze visman is een krok. Hij is, hij krokt heel veel. Hij is getrouwd en hij heeft family. En hij heeft dat Leo als een side piece. En dat Leo heeft hem onder controle gekregen om data en informatie en te connecten met deze stiermaker Steenbokvrouw. Maar de Steenbokvrouw was boven en de Steenbokvrouw is van op de hoogte dat haar kind was in de verkeerde kring gekomen. En het is door deze weeskelvrouw. Deze weeskelvrouw heeft geconnect met de zon van de stiermaker Steenbok. En zo hebben ze informatie en data en zo dicht bij de vrouw kunnen komen. Nou, deze loverboy is connect met jullie Leo's. Dit is de man dat financieel steunt je. Deze man is connected met deze stiermaker Steenbok dat woont in Georgia. En ze hebben een postbox ook in New York. Nou, mensen nou zitten onderzoek te doen en de rechter komt keihard op, omdat deze advocaat en deze man kennen elkaar. En is wat ze doet, papier, documentatie en data verkocht. Yep, en ze kennen deze man. Een groot onderzoek is hier en die recognise een groot diefstal dat was gecreëerd. Omdat een Leo zit te doen, oh, ik ben de Steenbok. En gebruikt de Steenbokvrouw informatie, haar moeder informatie en haar kind informatie. En hoe dit is al begonnen is door een criminal zakenman. En een boodschappenvrouw, dat hebben een zaak verloren. En de vrouw ging door en door en door om de vrouw, de Steenbok leven te verpesten. De Steenbok kind en haar leven te verpesten. Dames en heren, het is een oneerlijke situatie. De vrouw heeft gezondheidsklachten. Ze heeft maanden vanaf 2009 haar zoon niet gesproken. Omdat de boodschappenvrouw en een illegal set of mensen zit de vrouw, de Steenbokvrouw en haar kind te blokkeren. Omdat de boodschappenvrouw geeft de Leo de vrouw informatie en de Leo zit te doen zoals zij is deze vrouw. Dames en heren, ik vertel je over identity theft en criminality. Het is hier in Nederland. En mensen, wat gebeurt bij de GGD, het is een klein beetje van wat gebeurt onder de tafel van ambtenaren. Hoe ze access data van mensen, oké? Niemand weet, en dat is waarom deze vrouw ging terug naar de Verenigde Staten. Deze Steenbokvrouw ging terug naar de Verenigde Staten om te zorgen dat haar ouders informatie is dicht gegooid, oké? Vanwege dat haar ouders allebei is overlijden en haar ouders informatie was gefalsificeerd omdat haar huis in Nederland was ingebroken in 2012. En dan de vrouw zat stevig in haar schoenen. Ze vertelde dat haar huis is ingebroken. Ze komt thuis en ze zag die man informatie en USB-stick in haar computer. En ze hebben het doorgegeven, alle de informatie, niks is gebeurd. 2016, de vrouw ging naar de Verenigde Staten en recognized dat haar informatie was verbruikt door anderen. Ze gingen uitzoeken, totdat mensen heeft een threat, een death threat aan de vrouw leven. Jullie Leo is van op de hoogte. Jullie Leo en deze jong advocaat
En deze man heeft de vrouw leven bijna kapot gemaakt. Dat de vrouw moet naar Nederland komen terug. En het is een goed ding dat de vrouw heeft de overheid ingelicht over wat is gebeurd. De vrouw heeft haar zoon maanden niet gezien. De vrouw gezondheid is echt aan het grond. De leeuw zit de vrouw informatie en haar kind informatie te verbruiken en pretend zo te zijn. En de mensen die hier achter is een ram en een boodschattenvrouw. De boodschattenvrouw heeft de rugzak verloren en ze denkt ik kom toch naar jou. En heb de vrouw leven kapot gemaakt. Het is fout, dames en heren. Het is zeer fout. Vanwege dat deze vrouw, ze doet niemand wat. Deze vrouw, er was een verschil van mening. Ze zegt, ik ga de conversation recorden. Ik ga het opnemen. Dames en heren, het is goed te opnemen conversation. En jullie Leo is van op de hoogte, dat is niet jouw informatie. Je hebt zoveel geld gestolen onder de naam van deze steenbokvrouw. En haar kind, dat is een scorpion. Het is niet jouw kind. De vrouw heeft de litteken om te laten zien hoe ze haar kind gebaren en gebrak in de wereld. Het is een ziek situatie dat is gebeurd. Nou, dames en heren, deze jong stiermaker of steenbok, het is een stier en een steenbok, die heeft access naar data en informatie, was betaald door een ramman om de informatie en data van deze stiermaker of steenbokpersoon om op te zoeken in de Verenigde Staten en aan ze te geven. En de mensen betalen deze stiermaker of steenbokpersoon om de vrouw naar een eiland te brengen, zodat hun kunnen informatie veranderen over deze vrouw. Deze vrouw is zeer ziek. Oké, en jullie Leo is van op de hoogte. Het is niet jouw informatie, het is niet jouw data. Je hebt geen connection met deze mensen. Deze mensen is een family dat werkt niet met criminal. Je was illegal in de Verenigde Staten. En je laat de visman is een criminal omdat al hij doet, hij werkt niet, al hij doet, hij is op zoek naar andere mensen, rijke mensen dat kan voor hem zorgen. En oplichten rijke mensen. Dat is al wat hij doet. En de ramman heeft samen met hem, samen met de stiermaker of steenbok, die zijn al vrienden, die kan elkaar, die zijn opgegroeid in New York, die kennen elkaar en hebben de stiermaker en steenbok informatie genomen. En verkocht en geeft het aan zijn sidepiece chick. Dus dames en heren, de geld dat die heeft gestolen van deze stiermaker of steenbok. Dan de vrouw komt terug naar Nederland en de mensen gaan even duur en duur en door. En de Leo, de laatste dingen, de boodschattenvrouw, dat is een ambtenaar of dingen, heeft gewoon de vrouw informatie via een andere man. Die gebruikt een maakman om some soort of contract af te nemen bij de vrouw boekhouderkantoor om de vrouw informatie om te krijgen. Het is echt ziek, dames en heren. Dus identity theft is niet alleen bij corporation institution. Identity theft is overal. Er zijn mensen, ambtenaren, dat werken in overheid instantie, dat access mensen data en informatie. En geeft data en informatie van mensen in andere landen. En het is fout. Dus dames en heren, Leo's, je weet het, is niet jouw informatie. Je hebt geen scorpion kind. Neither is de stiermaker of steenbokvrouw is je moeder. Neither is haar moeder is niet je moeder. Je moet de informatie en data van de persoon even achter gaan bladeren. Dus ik zie dat sommige van jullie zijn echt verdrietig. Omdat nu mensen is van op de hoogte. De oneerlijk spelletje dat is gebeurd. En ik zie dat mensen gaan even recognizen. Dat jullie Leo's hebben geleugen al de tijd.
En je weet dat jij bent niet in dat land geboren. Je bent geen Amerikaner. De vrouw is een Amerikaner van zijn kind is. Haar kind is Amerikaner. De vrouw ouders zijn Amerikaner. Jullie hebben de vrouw informatie en data verbruikt. Dames en heren. This is an issue, een situatie. Jullie leiders moeten recognize. Niet iedereen kan je de sluis over de ogen halen. Oké? Niet iedereen. Namens en ere, succes hiervan. Ik ga namens die tot volgende keer. Welkom boodschatters. Welkom. Dit is de tweede week. De tweede week van Maart. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. En deze week is een week van onderzoek. Bekijk dingen. Kijk de details van de dingen. Even goed kijken voor je maakt wat beslissing. Oké? Dus kijk even de kleine schrijf. Kijk even goed. Oké? Dus, dus sommige van jullie hebben, it is so it says, as your man is a waterman weeskal of tweeling, there is some sort of an issue problem. Maar it is in, it is so it's positive van wekens dat geld komt terug. It is so it's as some sort of a huge payout komt van een waterman weeskal of tweeling, of hij krijgt het of het wordt uitbetaald on hij, it is een man. Dus dit is een tweelingman. Deze tweelingman een groot uitbetaling komt voor hem. En ik zie blijheid. Dat jullie worden blij voor deze persoon. Omdat alles is opgezogen. De energie dat is hier is zeer krachtig. Op maandag communicatie. Heel veel communicatie. Sommige van jullie het gevraagd voor een financial steun en zo. Het gaat je lukken. Maandag krijg je te horen dat een uitbetaling is daar. En je ziet positive alignment of energy. Heel veel van jullie, misschien kom je tegen een waterman weeskal man. Deze man is zeer, hij is verliefd op jou. Dus sommige van jullie komen achter dat een waterman weeskal of tweelingman is echt verliefd op jou. En gaat alles doen om u de juiste dingen te krijgen. Oké, en dit is zeer positief. Dan we hebben desperare, heel veel data, informatie komt uit over een visperson. Nou, ik ken een vis of een crave, some sort of a data informatie komt uit. And it is so it's as a tweelingman is in een relatie met een visperson en de tweelingman is nou achtergekomen dat deze visperson some sort of a data en informatie verbruik of gefalsificeerd of gehad. Dat die vraag, hoe kom je daar aan alle deze data? En mensen is nou van op de hoogte dat deze vismensen hebben voor een lange tijd mensen informatie en data verzameld. En een tweelingman is nou van op de hoogte, some sort of een oneerlijk spelletje, omdat deze tweelingman heeft achtergekomen dat zijn partner, dat is een crave, heeft data en informatie over anderen. En heeft data en informatie genomen over andere mensen en heel veel geld. Andere mensen opgelicht heel veel geld. En het komt nou even boven water. Dus ik zie desperade. Sommige van jullie boodschappen komen achter dat deze crave persoon was je grootste vijand. Je was niet van op de hoogte. Nou krijg je het om te weten. Ik zie dat een tweelingman staat stevig in de schoenen en recognize dat je grootste vijand was een waterman persoon. Het was een crave persoon en een waterman persoon. En ik zie dat mensen staan nou stevig in de schoenen om some sort of situatie, een resolutie to some sort of situatie. Mensen is nou van op de hoogte wie de dove is en wie heeft de dove gespeeld.
En het is een crave person. En ik zie moeilijkheid komen op voor deze crave person. Nou, sommige van jullie, ik ken een schoondochter of zo. Waar mens is nou van op de hoogte dat deze crave schoondochter, omdat ik zie de energie van je kind. En is zoiets als, je kind, dat is een tweeling, komt naar jou om te vertellen dat zijn nou vrouw of partner heeft data van een oude vrouw genomen en informatie. En nou mensen is van op de hoogte, soms soort van oneerlijk spelletje en ik zie soms soort van onderzoek plaatsgenomen. Ik zie moeilijkheden voor een crave persoon en een ram persoon, omdat mensen nou komen achter de oneerlijk spelletje wat een crave persoon en een ram persoon heeft gedaan tegen een vrouw die 50 jaar en ouder. Mensen nou proberen balance te brengen voor deze vrouw, omdat ze recognize dat deze twee jonge mensen, een crave en een ram of boodschapper persoon, hebben heel veel issues, problemen creëren voor een oude vrouw dat is 50 jaar en ouder. En het is niet haar kinderen, het is een groep van jonge mensen dat hebben een oude vrouw opgelegd heel veel geld. Ik zie dat een tweelingman probeert nou alles in balance te brengen, omdat de tweelingman heeft gerecognized dat deze twee jonge vrouw heeft deze vrouw 50 jaar en ouder opgelegd, heel veel geld. Ik zie zorgen omdat deze vrouw stond stevig in haar schoenen en vertel wat is gebeurd bij een bank of financial institution. Deze vrouw heeft verteld precies wat is gebeurd en hoe mensen hebben deze vrouw zoveel opgelegd. En ik zie dat iedereen is nou aan even de kijker om te zien hoe kan dat? Hoe kan deze mensen gebruiken deze vrouw naam en zonder mensen het om te zien en gebruik deze vrouw informatie zonder onder te weten en te zien. Oké? Heel veel geld komt, dus als sommige van jullie hadden geholpen, je had gevraagd voor soms soort van financial steun. Ja, het gaat best wel. Maandag, dinsdag hoor je best wel daar goede nieuws hierover. En dit is wel positief, oké? Dus heel veel geld komt terug. Ik zie, je wordt verdriet omdat hoe je wordt opgelegd. Je had het niet verwacht dat mensen zo ver gaan en zo slechte dingen maken om jou op te leggen en je kent de mensen niet en dat soort dingen. Ik zie verdriet voor een visgreep of schorpionetje. Sommige van jullie is je schoondochter, omdat ik zie dat de schoonzoon samen met een onderzoeker kom achter wat je schoondochter de kreef heeft gedaan en hoe de kreven hebben soms soort van problemen gecreëerd en de kreef heeft data en documentatie van jullie en hoe de kreef is daarbij gekomen. Ze is niet van op de hoogte hoe, maar ik zie dat je staat stevig in je schoenen samen met deze tweelingman en je zoon om achter te komen hoe hebben ze zoveel data en informatie van je oma. Dat soort van situatie dat speelt. Of het is dat sommige van jullie oude vrouw in een te zorgen thuis. Twee jonge dames hebben deze vrouw opgelegd. Haar bank geplunderd. Geld genomen op in de vrouwnaam. Dat soort van situatie. Ik zie moeilijkheid en zorgen voor een ram, LEEUW BOOGSCHUTTER vrouw. Mensen is nou van op de hoogte de onheerlijk spelletje dat deze vrouw heeft gedaan. En hoe deze vrouw heeft oude mensen opgelegd. Heel veel geld. Ik zie heel veel zorgen voor deze persoon. Is een ram, LEEUW BOOGSCHUTTER persoon. Heel veel zorgen. Die komen in moeilijkheden. En hebben heel veel zorgen. Het is geen van jullie kinderen of zo. Ik ken iemand op de workfloor. Maar mensen is nou achtergekomen. Soms soort van oneerlijk spelletje. Ik zie deze persoon heeft nou veel zorgen. Dus het is een kwestie van dadelijkheid is hier. De magie laten zien, de energie
van de duivel, oké? Dus hier zie je dat de magie is some sort of informatie come out waar mensen is nou van op de hoogte wat een crave en een LEEUW BOOGSCHUTTER person heeft gedaan. En how deze person have een jonge en twee jonge mensen hebben een oude vrouw opgelicht en tekenen gewerkt voor heel lange tijd. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen komen achter de oneerlijk spelletje. En ik zie dat some sort of help komt binnen voor ze, oké? Dan ik zie heel veel informatie komt binnen. Sommige van jullie had some sort of onderzoek gedaan. Het is goed. Sommige van jullie wacht op some sort of informatie van some sort of institution. Maar het is best wel positief. Dus als je had zoiets als je bent op zoek naar een nieuwe baan of some sort of help from a corporation institution, het komt best wel goed nieuws komt best wel binnen, oké? Dan we zien some sort of a situatie op de home front thuis. Het gaat goed komen, oké? Some sort of a issues that was op de workfloor. Het gaat ook goed komen. A bank financial institution gaat even some sort of excuses on border for some sort of oneerlijke situatie dat is gebeurd. En mensen is nou van op de hoogte wat is precies gebeurd. Tegen sommige van jullie dame. En je krijgt nou some sort of excuses aangeboden voor wat is gebeurd, oké? Je gaat even stevig in je schoenen staan en voor zakenvrouw. Het is een week waar je moet ook goed kijken wat je doet, wat je schrijft, wat je tekent. Goed kijken en het gaat goed komen. Dus dames en heren, zo is het. Het is een week van express. Je gaat gewoon jezelf, laat jezelf even schijnen in deze week, oké? Sommige van jullie komen achter some sort of oneerlijk spelletje van twee jonge mensen. En voor jou, het is zoiets als, hoe kan dit zo ver gaan? Hoe kan dit zo ver gaan? En sommige van jullie recognize, jee, nou moet ik echt opletten wie en hoe ik laat mensen in mijn leven, in mijn huis, dat soort van ding. Omdat ik kan een situatie waar twee jonge mensen oplicht, je moeder in de tehuis, of je moeder dat woont alleen, of je ouders dat wonen alleen. Maar het is twee jonge person dat heeft een bank en een financial institution ingehaald voor heel veel geld onder een familielid naam. En jullie beginnen om te denken, ja, ik zal dit niet weten dat dit zal gebeuren. En ik zie dat jullie zitten echt te bekijken en echt dringend te kijken en te zien hoe ze hebben deze dingen kunnen doen zonder andere mensen daarachter komen. Dus het is een week van informatie. Komt boven water, dat je gaat even een onderzoek daar even dringend gaan even kijken. En dat is best wel goed, omdat je gaat mensen helpen om issues en problemen op te lossen. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Ik ga het even zeggen namens mij. Tot de volgende keer. Welcome, Ophiuchus. It is de tweede week van maart. Week begins from 8 till 14. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Deze week is de kleur van paas voor jullie. En het zei de antwoord op je vragen is hier in deze week. De antwoord op je vraag is hier in deze week. En de mensen worden van op de hoogte wat is hier. Sommige van jullie hadden some sort of vraag. Nou, de antwoord komt binnen. Misschien zit sommige van jullie iets te uitzoeken en je komt achter de antwoord. De moeilijkheid, some sort of data, licht is verschijnt om some sort of data. En jullie komen achter some sort of informatie dat los some sort of issue problem, some sort of antwoord dat je bent opzoeken. Data is naar je toe gekomen en je gaat dit oplossen. Oké, dus dat is best wel goed. Dan wat zien wij is verdriet. Verdriet voor een
een stier en een steenbok person. Verdriet voor deze person vanwege dat deze person, mens, deze man of vrouw gepakt. Diefstal van heel veel geld. En jullie hebben achtergekomen dat deze young steenbok person en een stier person wordt gepakt omdat ze proberen heel veel geld te nemen en ze wordt gepakt. Dus ik zie verdriet voor een young steenbok person en een young stier person. De zwaarde van de waarheid komt op 2 keer. De zwaarde van de waarheid over heel veel geld. En wat een young stier en een young steenbok vrouw probeert te doen. Ik ken mannen of vrouw. Deze mensen is jonger dan 50 jaar oud. Probeer some soort van geld te nemen. En ik zie dat ze wordt gepakt. 2 keer de energie van de zwaarde. Ze is gepakt. Ik zie zorgen. En ik zie dat de jong steenbok en de leeuw, de stier, probeer om na te denken hoe de vrouw is achtergekomen. Omdat de oude steenbokvrouw is achtergekomen en had geweten dat ze zit achter soms soort van diefstal van data en informatie. En de oude steenbokvrouw was van op de hoogte de leugens van de jonge steenbokperson. En dat deze jonge steenbokperson oneerlijk haar benodigen om dicht bij haar te komen in het verleden. En de oude steenbokvrouw was van op de hoogte dat zij werkt met een andere deceptive stiermensen om geld op te lichten, oké? Sommigen van jullie komen achter dat de leeuwman en een netwerk heeft je kinderen onder valse benodigdheid genomen. Sommigen van jullie komen achter dat een leeuwman is in kindermishandeling of kindermishandeling. Dus soms soort van informatie komt uit over leeuwman. En zijn netwerk dat ze hebben kinderen opgepakt en houden van ransom. Dat die wil soms soort van geld krijgen voordat de kind wordt gelost. Maar ik zie dat mensen recognize dat is een leeuwman. Dat heeft je kind geblokkeerd. Dus je kind kan geen communicatie met jou. Een leeuwman is een grote criminal en is in een criminal network. Dat heb je kind vastgehouden. Ik ken een leeuw, maar is een ram, leeuw of een boodschatterman, oké? En dat is de man dat heeft gecreëerd heel veel problemen voor u en je kind. En ik zie dat sommige van jullie is voor andere mensen en je brengt soms soort van oplossing daarna. Dan zien wij mensen komen achter dat een kantoor of informatie dat een leeuwman heeft verbruikt is voor een steenbokvrouw. Een steenbokvrouw 50 jaar en ouder. Mensen is nou van op de hoogte dat haar informatie en data was verbruikt bij een leeuwman en zijn netwerk om zaken te doen. En mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat mensen komen keihard op om een jong steenbok en jong steenbok en leeuw. Mensen komen keihard op deze mensen. En het eind komt voor deze 2 mensen. Die zijn jonger dan 50 jaar oud. Ik zie geen connectie, ik ken kennis. Maar keihard de raad, de zwaarde van de waarheid komt op aan een steenbok en een stierpersoon. En het eind komt voor ze. Informatie is nou boven water gekomen over hoeveel geld hebben ze genomen van een oude steenbok bedrijf. Deze oude steenbokvrouw was gewoon opgelegd heel veel geld bij een jong stiermaker of steenbokpersoon. En mensen is nou van op de hoogte dat de 2 is in some sort of a criminal network. Dus ik zie dat ze pak
Ze pakt een jong stiermaker of steenbok person. Dus je ziet de zwaarde van de waarheid over deze person is nou boven water gekomen, waar ze recognize hoe deze jonge steenbok person of stiermaker of steenbok person probeert om geld op te lichten, te vluchten. Oké? En dus ze probeert geld op te vluchten en ze wordt kapot. Mensen hebben achtergekomen dat ze hadden informatie van een oude steenbokvrouw verbruiken en hebben de vrouw opgelicht heel veel geld. Dus ik zie communicatie is hier binnen, dat een stierpersoon gaat jullie laten weten dat de steenbokvrouw is degene, dat is de juiste vrouw. De steenbokvrouw, de oude steenbokvrouw, is degene, dat is haar gegevens, dat mensen zitten verbruiken. Oké? Mensen is nou van op de hoogte. Mensen komen achter een netwerk van een LEEUW, een ram-LEEUW of een ram-LEEUW van boodschatterman. En ze netwerken, hoe ze hebben samengewerkt met anderen, om andere mensen op te lichten, kinderen smokkelen, kinderen te bezwaren, kinderen onterecht bij kinderen. En mensen is nou van op de hoogte de orbespelletje van een leeuwman en de logens en deceptiveness. Maar het is niet echt, het is voor sommige van jullie een leeuw, sommige van jullie een boodschatter, sommige van jullie een ram. Een leeuw, een ram of een boodschatterman. En die is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje. En hoe ze jonge mensen misbruiken om zijn verdiensten bij te komen. Dus ik zie, de waarheid is uit over een netwerk, een groep van mensen dat collaboreren om andere mensen op te lichten. Dat komt even boven water. Jullie worden verrast. De waarheid over een ram, LEEUW of een boodschatterman is nou hier uit. Deze man zoekt innerlijke kracht. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze man heeft gewerkt met een stiervrouw, een steenbok meisje en een stiermeisje of man. Soms is het 2 vrouwen, soms is het een man en een vrouw. Eén is een steenbok, die andere stier. En die recognize dat is een netwerk van ze dat werkt samen. Oké, dan zien we de waarheid is nou uit. De waarheid is nou uit en ik zie dat deze persoon, deze ram-LEEUW of een boodschapperpersoon is nou, is kapot. Omdat de zware van de waarheid komt uit en mensen is nou gaan zien en zet de puzzel in elkaar waar deze man, deze ram-LEEUW of boodschapperman, heeft samengewerkt met een jonge stier en een jonge steenbokperson om een oude steenbokvrouw op te lichten. De waarheid is nou boven water. En ik zie dat jullie Ophiuchus gaat even balance brengen, omdat jullie Ophiuchus aan achtergekomen de old deceptive spelletje van een ram-LEEUW of een boodschapperman. Ik kan je man zijn, dat heb je opgelicht. Ik kan je vader zijn, dat heb je opgelicht. Ik ken dat je vader en zijn kinderen heb je moeder opgelicht en de leugens en deceptiveness. En ik zie dat in deze week gaan jullie samen aan gaan werken om echt balance hier te brengen. Dat je moeder financial stability zal weer terugkomen. Oké? Dus het is een situatie waar, je moeder misschien is getrouwd met een andere man en hij en zijn kinderen hebben je moeder geplunderd van zijn bezetting. En ik zie dat jullie Ophiuchus staan stevig in je schoenen en je gaat even keihard tegen de mensen. Dat je gaat keihard de mensen even alle geld, alle cent even gaan terugbetalen. Omdat je recognize de leugens en deceptiveness en hoe ze hebben je moeder opgelicht heel veel geld. Dus, ja. En ik zie dat deze mensen krijgen een heel lang gevangenisstraf voor wat ze hebben gedaan.
En het is best wel goed, omdat ik zie dat sommige van jullie Ophiuchus gaat even achterkomen dat Jezus, hoe hebben ze dat nou gedaan in Gods naam? En ik zie dat jullie gaat echt keihard, especially als die man was getrouwd met je vrouw, of is een familielid of zo, of is een onbekende. Ik zie dat jullie Ophiuchus krijgt keihard op. Dat deze mensen krijgen echt lange gevangenisstraf. Heel lang gevangenisstraf voor wat ze hebben gedaan. Dames en heren, ik hou van jullie, maar ik moet gaan. Ik ga even zeggen namaste tot volgende week. Niet vergeten om te crosswatch, om te zien wie is deze man. Namaste.